Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Gerrit Schotte, oud-minister-president van Curaçao, is vanochtend opgesloten in de Curaçaose gevangenis. Dat gebeurde nadat tientallen aanhangers met hem in een mars naar de gevangenis waren gelopen. Het was een dramatische gebeurtenis waarbij veel tranen vloeiden, maar uiteindelijk Schotte naar binnen ging in de gevangenis in aanwezigheid van zijn levenspartner Cicely van der Dijs en zijn advocaat Marije Vaders. Vorige week dinsdag werd de al opgelegde straf van Schotte definitief. De Hoge Raad in Den Haag oordeelde toen dat Schotte terecht is veroordeeld wegens onder meer ambtelijke corruptie en witwassen. Ook de opgelegde straffen werden bevestigd. 3 jaar cel voor Schotte en 15 maanden, waarvoor een half jaar voorwaardelijk voor zijn levenspartner Cicely van der Dijs. Schotte was de eerste premier van Curaçao in 2010 en is nu gevangene in de Centro de Detención Corrección Curaçao. Voordat Schotte daadwerkelijk de gevangenis in kon, moest hij enige tijd wachten voor de poort van de gevangenis. Daarbij namen aanhangers één voor één afscheid van Schotte, die het op dat moment zelf ook niet meer droog kon houden. Hij heeft verder geen interviews gegeven, ook geen uitlatingen meer gedaan naar de pers. Voor hem was belangrijk dat hij nu de gevangenis in kon om te beginnen met het uitzitten van zijn straf. Uiteindelijk ging hij daadwerkelijk de gevangenis in nadat mensen vanuit de illegale barakken Libertad, Libertad toeriepen. Zijn eigen aanhangers wensten hem heel veel sterkte toe en zeiden dat hij voor hen altijd de leider van Curaçao zou blijven. De leider van de politieke partij Curaçao de Nostur, Amparo dos Santos, was ook aanwezig op het moment dat Schotte de gevangenis binnenging. We spraken met hem en hij gaf aan dat hij niet inhoudelijk op de zaak in kon gaan en dat iedereen uiteindelijk in de gevangenis terecht kan komen. Mi pensamento é simples. Prisão para turende, a toca ene momento aqui, amanhã te toca, a mim te toca. A população aqui tem que cuidar in qualquer caso. Als het hem zou betreffen, zei Amparo echter, dan zou het wel heel anders eraan toe gaan. Como entrevistava se Amparo dos Santos, personalmente, e mi pensamento não. Que goed hij pensa. Gosto bij outro. Een van de aanhangers van de MFK-leider Gerrit Schotte die aanwezig waren op het moment dat hij de gevangenis inging was Rigo Todé, oud-politieagent die tegen ons vertelde dat hij zijn bedenkingen heeft over de wijze waarop Schotte uiteindelijk is veroordeeld. Volgens hem is het niet eerlijk gegaan en hij heeft ervaring met het juridische systeem op Curaçao en hij is teleurgesteld in wat hij een politiek proces noemt. Ook Charles Cooper was aanwezig. Hij is parlementariër voor de MFK, voorheen leider van de MAN. Ook volgens Charles Cooper was het een bewogen ochtend vanochtend. En hij snapt niet dat op deze wijze een politiek leider de gevangenis in wordt gestuurd. Volgens Charles Cooper is er sprake van een politieke beïnvloeding van het proces. Hij noemde onder meer het voorbeeld van een Nederlandse wethouder, Jos van Rij, die ook door de Hoge Raad is veroordeeld, maar alleen maar een voorwaardelijke straf heeft gekregen. Dat Schotte en 3 jaar moet zitten en 5 jaar lang niet gekozen mag worden, noemde Cooper ongelooflijk. Het is echt krankzinnig. Te veel krankzinnig. En ik heb het niet gezegd. Er is een professor, ik weet de naam niet, maar gisteren hebben ze mij opgestuurd. Een professor in Nederland heeft gezegd, nou dat heeft hij sinds de Tweede Wereldoorlog is het 1 keer gebeurd in Nederland. Dat iemand zijn passief kiesrecht ontneemt. Hè? En dat geeft aan dat ze... Nou, dat geeft aan dat ze gewoon Schotte politiek wil uitschakelen. Wie het hele interview wil horen dat we met Charles Cooper hebben gedaan, kan terecht op de website of de Facebookpagina van de Extra. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.